In verband met de 135-jarig bestaan van de Hendrikschool heeft zij afgelopen vrijdag haar archieven overgedragen aan het Nationaal Archief. De archiefcollectie van de school bestaat uit stamboeken, receptieboeken van jubileumvieringen en fotocollecties. Het archief van de Hendrikschool is bijzonder omdat deze school heel veel prominenten heeft geleverd aan de Surinaamse maatschappij. Daarnaast werd de Hendrikschool op 27 juni 2002 samen met de historische binnenstad van Paramaribo op de werelderfgoedlijst van de UNESCO geplaatst. Suriname is een van de drie landen van de CARICOM waar een proef wordt gedraaid over de monitoring en evaluatie bij de uitvoering van het CARICOM Youth Development Actieplan dat wordt herzien. Tegen deze achtergrond heeft het CARICOM-secretariaat vorige week het ministerie van Arbeid geconsulteerd. Het CARICOM Youth Development Actieplan beoogt een gunstig kader te scheppen voor lidlanden van de CARICOM om toegang tot ontwikkelingskansen voor jongeren te vergroten. De CARICOM wil bij deze evaluatie de rol van het ministerie toetsen. Als vervolg op de monitoring van stedelijk groen voeren Tropenbos Suriname en de faculteit aardsobservatie en geoinformatiekakkunde van de Universiteit Twente activiteiten uit met het doel stedelijk groen in onze omgeving te bevorderen. In dit kader onderzoekt Tropenbos Suriname de rol van stedelijk groen en de voordelen voor gezond leven in Suriname. Dit gebeurt middels dataverzameling met temperatuurmetertjes op groene locaties en via digitale enquêtes om stedelijke groene ruimten en de voordelen hiervan vast te leggen.